We gaan helemaal op vakantie. En daar heb ik wat beleefd. Ik ga het ook even van tevoren vertellen. Ik denk dat we gewoon maar beginnen met het lied Juanita. Ik was op vakantie in Spanje. Nooit van mijn leven was ik door. Zwaar beun ik in de arena. Ik was de toreador. Zij volle mi torero. Dat is die voor mij stond. Maar ik dacht, oh jee, mamma mia. Hoe kreeg ik dat beest op de grond? Ik smokte Caballero. Juanita danst in het rond. Zij zei amor Alfredo. Maar ik zat in de stront. Toen zat mijn lijf een greintje. 5 kinderen om het touw. Hoe zal ik dat vertellen? Straks is hoe moet dat nou? Dansen zonder flamingo, maar ik wil liever wat anders. Zij zei, por favor, mi amigo. Ik greep voortdurend mijn kans. Kroop als een stier door de komen en dook op haar blauw-rode kleed. En net dat ik touw wil steken, dacht ik aan mijn lijf geleid. Ik smokte Caballero, Juanita danst in het rond. Zij zei amor Alfredo, maar ik zat in de stront. Toen zat mijn lijf een greintje, 5 kinderen om het touw. Hoe zal ik dat vertellen? Straks hoe moet dat nou? Ik smokte Caballero, Juanita danst in het rond. Zij zei amor Alfredo, maar ik zat in de stront. Toen zat mijn lijf een greintje, 5 kinderen om het touw. Hoe zal ik dat vertellen? Straks hoe moet dat nou? Hoe zal ik dat vertellen? Straks nee, hoe moet dat nou? 14. Dank u wel, dat was het tijdbrief ik wat heeft.